waar ik mij ook aan irriteer, en die zijn er ook veel, en wij kennen veel coaches ondertussen letterlijk ook gewoon vanaf de achterkant. Goddank, niet als cliënten, maar omdat we met ze in gesprek raken, omdat er, nou ja, omdat ze met ons willen werken, maar wij niet met hen. Daar komt het heel bot gezegd op neer. En we weten ook van achter de schermen dat het niet staat. Dat er geen geld is, dat er geen goede relaties zijn, dat er echt heel veel dingen niet werken. En dat zijn de mensen die het hardste schreeuwen op social media. We hebben zo'n fucking goede relatie. Je bent goddomme vorige week uit elkaar gegaan. Je hebt niet een goede relatie. Oh, we hebben zoveel geld op de bankrekening. Nee, dat heb je niet. Want je hebt geld bij elkaar moeten schrapen om boodschappen te kunnen doen. En zat daar te janken dat het niet lukte. Ga dat dan niet delen op social media. Dan ben je zo fucking hypocriet. Dat maakt mij niet uit als je dat doet en je eigen leven zo een beetje kleur en vorm moet gaan geven. Maar je beschadigt er andere mensen mee. Het is het meest kwalijke dat je kunt doen als zogenaamde coach zijnde. Ga eerst jezelf en je eigen leven fixen voordat je gaat proberen andere mensen te fixen. Goed dat je weer luistert naar de Lifestyle of Business podcast. Een combinatie van de successtrategie uit de stropdaswereld, levenslessen uit de slippenwereld en een winnende mentaliteit uit de sportwereld. John en Jeanette geven je alles om meer misbaar te worden in je bedrijf, zodat je minder mist van het leven. Jeanette, welkom. Een bijzonder goede dag weer in onze eigen podcast. Bedankt. Kijk je er weer naar uit? Enorm, ja. Ja. Hele week al. Hele week zelfs al? Ja. En waar kijk je precies naar uit eigenlijk? Het feit dat ik dan een half uur lang naar jou kan kijken. Oh, ja. Zou ik mijn shirt uitdoen? Oké. Okay. Nee, we zitten ook op YouTube hier, dus ze kunnen nou, op YouTube kijken. Nou, views gaan dan misschien wel omhoog. Dat is wel waar. In plaats van 3 views hebben we dan misschien 300 views. Anyway, hey, vandaag dus weer een leuk topic op het programma. Topic die we eigenlijk de vorige keer hadden willen doen. Maar toen hadden we gezelschap van onze lieftallige Harvey. Nu niet. Dat gaat ook niet gebeuren nu. Dus nu kunnen we een topic doen die een heel stuk serieuzer is. Waar gaan we het over hebben? Weet je het niet, hè? Nee. Nee, eerlijk gezegd niet. Nee. Dat was een strikvraag. Ik wist eigenlijk dat je het niet wist. Nee, ik ga er blanco in. Ik weet dat ik sowieso wel briljante dingen te zeggen heb, maar vul me even in waar we het over gaan hebben. Nu val je ook gelijk door de mand. Dat jij dus helemaal compleet onvoorbereid in zo'n podcast. Ja, maar ik weet niet of dat door de mand vallen is. Dat laat me zien hoe goed ik gewoon kan inspelen op dat wat er voor me ligt. Dat is absoluut waar. Jij bent getraind om echt inderdaad te komen vanuit I'm always ready. Ja. En dat is een hele krachtige positie om vandaan te komen. I'm always ready. Wie niet always ready is, maar jij? Dat. Ik wel. maar mensen die absoluut niet always ready zijn, maar dat vaak wel denken, dat zijn, laten we zeggen, 95% van de bullshit coaches in Nederland. Zou je kunnen zeggen. We gaan het vandaag hebben over coaches. En nu denk je misschien, ja, coaches is niet echt interessant. Dit gaat een heel interessante aflevering worden. Waarom? Omdat we een paar dingen uiteen gaan zetten. En Jeanette is dus onvoorbereid, dat is bewust. Want ik ben wel heel voorbereid. Er stond pas geleden een artikel in het AD. En met de titel ruim 2,5 keer zoveel coaches als 10 jaar geleden. Ik zag dat artikel. En ik heb dat artikel uit elkaar getrokken. Als in, ik heb highlights gepakt die letterlijke citaten waren uit het artikel. En daar heb ik mijn bevinding op gedeeld. En daar heb ik op LinkedIn gezet en gemaild. Kreeg ik best veel goede reacties op. Dat artikel heb ik afgesloten met wat een goede coach wel en niet doet. En waar je op moet letten bij het inschakelen van een coach. Dat hele spectrum, dat wil ik eigenlijk met jou gaan doornemen. En sommige mensen hebben dit misschien al gelezen. Die hebben misschien mijn uiteenzetting in de mail en op LinkedIn ook al gelezen. Maar ik ben vooral benieuwd naar jouw uiteenzetting. Dus wat we gaan doen, dat hebben we niet voorbereid. Dat breng ik ook echt ter plekke. Ik pak die citaten erbij die letterlijk in de krant stonden. Kijk, gewoon terugzoeken op ad.nl. En dan ben ik benieuwd wat jouw reactie daarop is. En wellicht dat ik er wat op kan aanvullen. Oké, okay, leuk. Ja? Ja. Het eerste van het artikel, Roos Vonk, hoogleraar sociale psychologie in Nijmegen, zegt dat de coach in de moderne samenleving deels de rol overneemt die normaal is weggelegd voor een vriend, kennis of buren. Wat is jouw visie daarop? Nou, dat sluit ik me wel bij aan, want als ik een beeld voor me heb van de gemiddelde coach, maakt niet eens zozeer uit in welk werkveld. Het beeld dat er is ontstaan en wat ook de realiteit is, is ze zijn er om allemaal aardig gevonden te worden. Ze zijn er om je een goed gevoel te geven, om een luisterend oor te bieden, maar eigenlijk niet de pushback te geven die nodig is. Want wat doet een vriend op het moment dat je gewoon een vriend hebt die verder niet echt getraind is en vooral ook in zijn eigen kop zit op het moment dat jij problemen deelt? Die kan dan iets zeggen als, ah joh, maar dat gaat wel weer over, dat komt wel goed. Of hey, gewoon even focus op wat anders. Of hey, oké, ik hoor wat je zegt.
En hoe was het trouwens bij die voetbalwedstrijd? Ofwel, ze stappen volledig over problemen heen. Maar ook mensen, vrienden, die dan zeggen van... Ja, ik zit er toch over te denken dat een lekkere wijf vanuit de kroeg van laatst... Die, ja, ik ben er wel getrouwd, maar ja, ik weet niet. Ik ga toch denk ik even een berichtje sturen. De meeste vrienden, die zullen dat gaan zitten toelachen en juichen. Hé, oh, supervet, moet je gewoon doen. Ben heel benieuwd wat eruit komt. Laat het me weten, dan kom ik ook. En... Dat klinkt grappig en dat is wat vrienden doen, maar dat is slechte vriendschap in mijn ogen. Want dan stimuleer je iemand keuzes te maken die kwaad kunnen, want je kunt daar een relatie mee op het spel zetten. Een goede vriend, maar zeker een goed coach, die zal zeggen, goh, het valt me op dat je X, Y, Z zegt. Wat zijn eigenlijk jouw kernwaarden als het gaat om het hebben van een relatie? En op het moment dat je dus alleen maar daar zit als goed gezelschap als coach zijn en vriendelijk gevonden wilt worden, aardig gevonden wilt worden, dan zul je nooit zulke confronterende vragen stellen, omdat de kans groot is dat je dan feedback krijgt van jouw cliënt, die misschien of vragen stelt of begint te huilen of een opmerking maakt waar je letterlijk gewoon geen reactie op hebt. Want de coaches die met de bek vol tanden zitten, ik heb ze letterlijk tegenover me gehad, dat ik op een gegeven moment dacht, wauw, ik leg je een vraagstuk voor. Dat is echt in de basis heel simpel. Namelijk, hoor wat ik zeg. Stel een vraag. Maar die wisten niks te zeggen. Hmm. Dat is kwalijk. Dus ja, ik sluit me er wel bij aan. De meesten zijn eigenlijk gewoon een functie van een vriend aan het vervullen. En dat klinkt leuk, maar dat is echt heel kwalijk. Ja, en ik dat is wel mooi dat je dat zegt. Ik had hem zelf net iets anders gelezen. Dus ik had ook een net iets ander antwoord gegeven. Want als ik hem nog eens een keer opnieuw lees. Hè, ze zegt dat de coach in de moderne samenleving deels de rol overneemt die normaal is weggelegd voor een vriend, kennis of buren. Dus nu ik hem nog een keer lees met jouw antwoord, denk ik, ja, dit is inderdaad wel precies wat het is. Wat ik erbij heb geschreven is, ik weet niet hoe het bij jou is, maar mijn vrienden, kennis en buren, niet dat ik nou veel vrienden, kennis en buren heb, en de buren die we hebben, daar praten we niet mee. Nou, is er wel, sommigen wel. Ja, sommigen wel, maar buiten dat. Ja, die hebben niet echt de skills op een heel diep level te kunnen luisteren en mij te laten zien wat ik zelf niet zie, want dat is namelijk de rol van een echte coach. Ja, dat is waar. Nou, ja, dat is ook zeker zo. Ja, en daar komen we ook later nog op terug als in wat wij dan zien en wat wij denken dat een echte coach is. Ja. Dan gaan we verder, want er staan namelijk een paar, op elk punt kunnen we 4 uur spreken, maar er staan een paar interessante one-liners in. De volgende, ik zou de groei van het aantal coaches niet per se slecht willen noemen. Ze kunnen mensen praktische handvatten geven in hun leven. Dus volgens mij is het diezelfde Roos die dit zegt, volgens mij. Wat zei je daar, wat wil je daarop zeggen? Wil je het nog herhalen? Ik zou de groei van het aantal coaches niet per se slecht willen noemen. Ze kunnen mensen praktische handvatten geven in het leven. Ja, de vraag is, heb je praktische handvatten nodig? Ik denk het eerlijk gezegd niet. Kijk, sommige dagen later, hè, want coaches in de voedingsbranche bijvoorbeeld, ik denk aan een Richard, hey, die geeft mij praktische handvatten over, doe deze oefening, doe dit met je voeding. Dat zou ik ook kunnen googlen. Alleen ik heb niet de volledige context van informatie en kennis die Richard wel heeft. Dus hij geeft een beter antwoord en hij geeft mij beter resultaat. Alleen als het gaat om business coaching, hey, ja, maar John, dan moet je je sales page een beetje aanpassen, zodat je meer sales kunt gaan doen. Ja, dat is geen coaching. Dat is een tippie geven wat in de kern letterlijk helemaal niks verandert aan jouw zijn, aan jou als ondernemer. Dus dat is per direct geen coaching. Nee ja, daar kunnen we heel lang en kort over zijn. Het is vrij, nou ja, vrij hetzelfde wat ik hier heb opgeschreven. Het eerste zinnetje wat ik heb opgeschreven daar, echte professionele coaches, zoals ik onszelf absoluut zie, die geven hun cliënten ook absoluut praktische handvatten. Dat is wat wij ook wel doen. Hè. Zo af en toe geven we echt wel praktische handvatten. Maar dat is slechts een klein onderdeel van het werk als coach. Want een coach doorbreekt patronen en voegt druk toe om een nieuwe toekomst te creëren. Ja, en een mooi voorbeeld vind ik wel. Gisteren had ik ook weer cliëntgesprekken, zoals iedere woensdag. En daar sprak ik met een van mijn cliënten. En zij gaat nog een gesprek aan met een oud werknemer. Dat is niet goed verlopen, als in zij heeft tijdelijk de toko aan diegene overgedragen, want zwangerschapsverlof, kind kwam eruit, al dat soort dingen. Dus ze kon feitelijk niet aanwezig zijn en diegene, manager, hè, had zichzelf gepositioneerd als bijzonder goed in ook leiding nemen enzovoort, leiding geven. Die zou dat wel gaan runnen voor 2-3 maanden dat zij weg was. En natuurlijk had mijn cliënt wel contact, alleen veel minder, want als je in die babybubbel zit, ben je daar echt weinig mee bezig. En dat was ook niet erg, want die manager slashgene die de leiding zou overnemen, die was daarin getraind, dus geen probleem. Zij komt terug op de werkvloer en nou ja, er is in 2-3 maanden zoveel verkut dat er echt problemen zijn ontstaan. En zij wil dus dat diegene is direct gestopt nadat zij weer terugkwam op de werkvloer, want dat is natuurlijk zeer onwerkbaar als medewerker. En
zij wil dat gesprek nog aangaan, of die medewerker eigenlijk, want die voelde dat toch nog als een soort van open wond. Die had niet het idee dat het goed was afgerond. Dus mijn cliënt zei ook, ja, ben ik het wel mee eens. Alleen ze zegt tegen mij, ja, ik heb ermee ingestemd, maar ik weet niet wat ik moet zeggen. Ik wil eigenlijk zeggen, dit deed je niet goed, dat ging niet goed, dat lukte niet. Nou, eigenlijk een heel lijstje met verwijten. In plaats van dat ik zeg, oké, maar je zou ook dit kunnen zeggen of je zou ook dat kunnen doen, stelde ik eerst de vraag, maar heb jij alles al gezegd tegen haar tijdens het ontslaggesprek dat je hebt willen zeggen? Ja, dat wel. Heb jij alle dingen besproken met haar die volgens jou belangrijk zijn voor haar om mee te nemen naar een eventueel volgende baan en voor jou, zodat jij wel het idee hebt dat je het volledig rond hebt gemaakt? Ja, dat is ook wel. Wat is dan jouw idee met opnieuw precies hetzelfde zeggen en die verwijten maken die al gemaakt zijn, los van het feit of het waar is of niet? Ja, dat wist ze eigenlijk ook niet. Dus door zo wat vragen te stellen kwam ze er eigenlijk achter, ik wil wel dat gesprek aangaan, maar ik ga luisteren naar wat ze zegt. Ik ga niet mee in de verwijten. Ik ga eventueel alles op mijn kin nemen op het moment dat ik dus eigenlijk te horen krijg, ik die niet weg had moeten gaan. Nou, dat slaat nergens op, want ze was met zwangerschapsverlof. Maar ze zegt, oké, ik ga daar zitten. Ik ga aanhoren wat ze zegt. Ik ga niet meer modder gooien. Ik ga geen verwijten maken. Ik ga hooguit misschien op een paar echt feitelijke onjuistheden inspringen. En mocht zij mij vragen, wat wil je mij meegeven, zou ik misschien nog kunnen zeggen, goh, dan zou ik de volgende keer niet mezelf positioneren als iemand die dit vak kan. Alleen al daardoor gaat zij een gesprek hebben wat echt daadwerkelijk vanuit leiderschap komt, in plaats van uit zwak modder gooien, want dat heb je echt helemaal geen reet aan. Plus, daardoor ziet ze ook, ik kan het binnen een kwartier tot half uur afronden, want er is gewoon letterlijk niks meer te zeggen en dan kunnen wij door met ons leven. Dit is wat coaching is. Zorgen dat iemand meerdere perspectieven gaat kijken van de situatie waar ze in zitten. Dat ze in de rol gaan zitten van wat een leider zou gaan doen. En van daaruit zelf antwoord kunnen geven op, ja, maar wat moet ik dan eigenlijk zeggen? Wat kan ik beter niet zeggen? En dat ze zelf het gesprek kan samenstellen. Dat is wat we doen. Dat is coaching. En als zij zou zeggen, maar ik weet niet wat ik kan zeggen als zij dit zou zeggen, dan kan ik aangeven, ik zou dit doen in zo'n situatie. Je zou ook zus of zo kunnen doen. Dan heb je nog wat praktisch handvatten, maar dat is echt een fractie van waar het daadwerkelijk om draait. Het komt er ook vaak pas na. Dus inderdaad, je hebt inderdaad de coaching context uiteengezet. En dan heeft iemand soms nog even wat inspiratie nodig en wat hulp. Nou ja, sommige dingen weet je letterlijk niet. Als je nog nooit zo'n gesprek hebt hoeven voeren, ook bijvoorbeeld een ontslaggesprek. Ja, wat doe je dan? Zeg je dan van, we stoppen ermee. Ja, dat kan. En je zou het ook zus kunnen doen en dit kun je doen en zo kun je het bespreken. En dan heb je wat handvat en perspectieven en kun je er gewoon een complete gesprek van gaan maken. Dus ja, je weet niet wat je niet weet. En daar helpen we natuurlijk bij. Ja. Maar altijd door eerst naar dat te kijken wat er echt toe doet. En dat is de positie van waar het iemand komt. Exact dat. Ik heb een klein voorbeeldje. Ik sprak letterlijk net hiervoor met een 1-op-1 cliënt. Werk ik nog niet eens zo heel lang mee. Een paar maanden of zo. Gesprek nummer 7 was dit pas. En zegt, John, we zijn met die sales bezig. En nu merk ik dat het wel al beter gaat. Maar ik merk toch nog wel dat mensen waar ik afspraken mee maak nog niet helemaal nakomen. Dus hoe zou ik dat kunnen verbeteren? Wat een, zoals wij dat noemen, amateurcoach hoogwaarschijnlijk zou doen, die zou direct allemaal praktische tips en advies op iemand afvuren. Ja. Heb je dit al gedaan? Heb je daar al aan gedacht? Je zou het zus kunnen doen, je zou het zo kunnen doen. Dus ik luister dat aan en ik zeg, oké, zou je me even iets meer kleur aan de vraag kunnen geven door het ook niet soort van hypothetical speaking te doen, maar echt gewoon een echt recent voorbeeld? Ja, dat is goed. En in één keer komt er dus veel meer kleur aan de vraag, want het wordt een echt voorbeeld, het begint echt te leven. En dan is het nog steeds niet ik die zeg, oké, dan doe dan X, Y en Z. Oké, maar wat heb je dan precies gedaan? En wat deed je toen? Ja. En wat deed je toen? En wat zei hij toen? En wat zei jij toen? Dus deden we eerst dat. Nou, toen lag alles op tafel. Toen liet ik haar even iets anders kijken. Dat is ook wat een coach doet. Je laat iemand zien wat hij zelf niet ziet. Precies wat jij net vertelde. En toen helemaal aan het eind zeg ik, oké, we zouden even een kort rollenspelletje kunnen doen. Hoe je het zou kunnen doen is, en dan doe ik het voor. En dan, zij neemt het ook op en ik zeg, maak je eigen taal van en ga het oefenen. Dus dat is dan meer het praktische gedeelte. Maar dat doe je dus inderdaad pas helemaal aan het eind. Jaren geleden, toen deed ik dit vooral aan het begin. Dat doen de meeste amateurcoaches, want dat geeft ze zelf een goed gevoel. Ja. Want ze kunnen niet echt oprecht luisteren. Ze kunnen vaak die diepgang niet creëren, want ze hebben die skillsets niet. Dan gaan ze zelf maar gewoon heel veel zenden. Dan denken ze, als ik maar genoeg praat, als ik maar genoeg geef, dan ben ik waardevol. Ja. Ja, maar dat maak je niet een goede coach. Nee. Goed. Volgende punt. Aan de andere kant is het een typische uiting van het geloof in de maakbaarheid van je eigen geluk. Terwijl je daar vaak veel meer grip op hebt dan je zelf denkt. Volgens mij zegt diezelfde Roos dit. Wat kan je daarop zeggen? Ik begrijp de zin niet goed. Wil je hem nog een keer herhalen? Ja.
Aan de andere kant is het een typische uiting van het geloof in de maakbaarheid van je eigen geluk. Terwijl je daar vaak veel minder grip op hebt. Minder? Ja, oh. Dan je zelf denkt. Oké, ik dacht meer. Ik denk dat is toch een soort van dubbel zeggen wat je net zegt. Ik denk ook helemaal niet dat coaching draait om de maakbaarheid van je geluk, maar het creëren van het leven dat je voor je ziet. En het creëren van een toekomst die jij wilt creëren, helemaal onafhankelijk van geluk. Dat is ook een gevolg van. Hè? Je voelt je zinvol door de dingen die je doet in het leven. Je bent aanwezig voor je kinderen. Je creëert een business waar je impact mee maakt. Dat creëert vanzelfsprekend ook geluk. Op het moment dat je alleen maar op zoek gaat naar manieren om je gelukkiger te voelen, door eerst na te gaan denken over, voel ik mij wel gelukkig, ja of nee, en alleen maar te doen wat goed voelt, ja, dan ga je inderdaad niet heel veel kunnen creëren zelf. Ik denk dat het leven heel maakbaar is, maar met heel veel context en nuance. Want het is niet maakbaar waar je geboren wordt. Het is niet maakbaar of je wel of niet ziek wordt, ook weer context, want je hebt daar wel invloed op door gezond of ongezond te eten. Er zitten zoveel lagen onder de maakbaarheid van het leven. Ik ben het er absoluut mee eens dat het leven en geluk niet volledig maakbaar is. Ik ben het er absoluut mee oneens dat het niet maakbaar is. Dus ik ben voor beide standpunten, want er zit zoveel context omheen. Als je een goede coach hebt, echt een goede coach hebt, die is in staat jou te helpen een toekomst te creëren die jij zelf letterlijk niet voor mogelijk hebt gehouden, omdat diegene jou gaat laten zien wat je zelf nog niet ziet. En diegene gaat jouzelf zo met je eigen bezwaren, bullshit, redenen en excuses confronteren, dat je denkt, holy fuck, dit is waarom ik niet de resultaten had op alle vlakken van mijn leven die ik wilde. Nu ik dit zie, voel ik me best oncomfortabel, want ik moet oncomfortabele stappen zetten. Maar ben ik wel in staat het spel in een hele andere richting te bewegen? Ja, ik heb er niet veel op toe te voegen, wat ik zelf heb opgeschreven. In mijn wereld heb je juist heel veel grip op de maakbaarheid van je eigen geluk. Het begint bij de verhalen die je zelf vertelt en wie je kiest te zijn. Dat niet 100% van de tijd alles roze geur en maneschijn is, mag duidelijk zijn. Dat is precies wat jij ook vertelt, hè? Dat is ook een soort van utopie. Maar nog steeds heb je zelf de keuze hoe jij kiest met situaties om te gaan. Nou, hier heb ik nog een hele mooie aanvulling op. Gisteren, andere cliënt die ik sprak, zij vertelde mij een beetje tussen neus en lippen door. We hebben het daar al vaak over gehad. Vroeger werd ik ook geslagen en niet zo'n goede thuissituatie. Maar ze zegt, ik heb een hele goede jeugd gehad. Ik heb het heel goed gehad. Ik heb heel veel dingen gekregen die voor mij belangrijk waren. Het heeft me gevormd tot wie ik ben. En er waren punten, dat zou ik zelf misschien anders gaan doen. Dat is een beetje de context. Andere persoon, niet de cliënt van mij die ik sprak, heeft een vanaf de buitenwereld gekeken ogenschijnlijk goede jeugd gehad. Die heeft eigenlijk een hele goede basis meegekregen. En die blijft graven in alles wat er niet werkt en fout is. Daar is niet dezelfde context. Daar is niet daadwerkelijk fysiek geslagen, zoals bij mijn cliënt wel het geval. Maar diegene die merkt dat ze heel erg vastzit in alle trauma's die er naar boven komen. Mijn cliënt die heeft misschien wel diezelfde trauma's, maar die heeft gekozen om er niet naar te kijken vanuit het perspectief, mijn hele leven is bij nader inzien gebouwd op een super zware jeugd. Laat ik daarna blijven graven. Wat ook oké is, want in sommige gevallen is dat gewoon echt nodig om uit bepaalde cirkels te komen. Maar mijn cliënt heeft gezegd, luister, ik zie dat dit trauma's zijn, hè, als je het zo zou willen bestempelen, die naar boven komen. Ik ga er op een manier mee om die mij juist krachtiger maakt, zodat ik helemaal oké ben met het verleden. En ik weet ook, ik heb letterlijk al die dingen toch al meegemaakt. Ik heb ze aangekund. Ik ben daar sterk door geworden. En ik ga nu ook een soort van vergeven en afscheid nemen van bepaalde vlakken in mij, identiteiten in mij die gecreëerd zijn vanuit dat verleden waarin ik een klap aan mijn kop heb gehad, omdat die stukken in mij niet meer werken. Dus het ligt ook heel erg aan hoe kijk je in het verleden, hoe kijk je terug naar wat er is gebeurd in je leven en welke dingen je zijn overkomen, want sommige dingen overkomen je ook daadwerkelijk. En dan kun je een soortgelijke achtergrond hebben waar de ene in een zwart gat zit en er absoluut therapie nodig heeft om daaruit te kunnen komen. Waar een ander heel erg gebaat is bij juist een wat meer confronterender coach. Die zegt, luister, het verleden is het verleden. Jij hebt zelf aangegeven, ik wil niet gaan zitten graven. Ik wil wel een nieuwe toekomst creëren. Wat gaan we creëren samen? Ja, ik keek net even op mijn briefje naar het volgende punt. Die heb je eigenlijk al beantwoord hiermee. Oh. Want het volgende punt is, maar een goede coach kan wellicht nog meer bereiken, erkent Vonk. Het is niet nodig om in je verleden te graven om tot verandering te komen. Nee, maar soms wel. Ja. Dus daar is ook weer zoveel nuance en zoveel mitsen en maren. Want in sommige gevallen is het
weegt het verleden zo zwaar of dat nou zwaar was of niet. He, dat is net als met bevallingen. Als jij een hele goede bevalling hebt gehad, kun je hem alsnog traumatisch ervaren. En ik had op papier een hele traumatische bevalling met Jason. Vond het, nou ja, het was wel zwaar. Maar ik heb het absoluut niet als traumatisch ervaren. Dus het ligt ook heel erg aan je eigen perspectief. Mm. En maar ook aan de keuze die je maakt. En ja goed, dan kun je blijven graven en inderdaad vanuit therapieoogpunt alleen maar kijken naar wat er mislukt is en tegengevallen is. Of je doet dat niet. Ja, en dat is wel het verschil tussen dus coaching en therapie. Ja. Want dit is natuurlijk een artikel in de context van coaching. En zij zegt dus hier ook, een goede coach kan wellicht nog meer bereiken, erkent Vonk. Het is niet nodig om in je verleden te graven om tot verandering te komen. De context is wel bepalend. Wij als coaches graven af en toe wel eens in het verleden, maar heel simpel alleen maar om een bepaalde, zoals wij dat noemen, mentale constructie bloot te leggen. Dus waarom we iets zijn gaan doen. Maar vaak ook niet meer dan dat. Op het moment dat daar nog veel meer onder zit, als in, ja, je bent vanaf je tweede stelselmatig misbruikt door de priester, omdat dat naar boven komt. Ja, dan wil je als coach je hand daar niet meer aan branden, nee. Want dan wordt het echt helen van het verleden. En dat is wat therapie is. Ja. Coaching is nogmaals het creëren van een nieuwe toekomst. Maar af en toe zullen er inderdaad dingen uit het verleden blootgelegd moeten worden om een nieuwe toekomst te kunnen creëren. Nou, het kan je helpen om te begrijpen waarom je bijvoorbeeld zo hardnekkig vasthoudt aan geld. Je moet hard werken voor geld. En als dat een overtuiging is waar je van af wilt, maar hij blijft maar terugkomen, kan het werkbaar zijn dat je ontdekt, hey, dat is eigenlijk mijn vader of mijn moeder die tegen me spreekt. Ik ben dat gewoon gaan overnemen. Op het moment dat je dat ziet, kun je ook heel erg zien, dit zijn niet mijn gedachten. Dit is gewoon ingeprent vanuit mijn ouders, vanuit vroeger. Ik kies ervoor om los te komen van hen en wat nieuws te creëren. En nogmaals, het is niet nodig. Je kunt ook ervoor kiezen die gedachten niet meer te hebben en nieuwe gedachten te vormen. En ja, voor de een werkt dat en voor de ander is er meer graafwerk nodig. Ja, absoluut. Het volgende punt. Een goede coach kan mensen heel concreet begeleiden bij het oefenen op nieuw gedrag, waardoor ze zich beter gaan voelen. Ja. Nou, ik denk niet dat we daarop in hoeven gaan, toch? Ja, doe maar even. Doe maar even. Ja, weet je wel, dat hele zich beter gaan voelen. Ik vind het heel mooi als je goed voelt. Ik hou er ook van om goed te voelen. En dat is niet waar je mee bezig bent met coaching. Je bent niet bezig met je goed gaan voelen. Je bent bezig met het bouwen van een leven en een bedrijf waar je uiteindelijk het leven doorbouwt dat jij voor ogen hebt. Het business die jouw leven kan voorzien zoals je wil. Dat je de persoon bent die je wilt zijn op ieder vlak. En het is heel simpel. Als jij komt opdagen op ieder vlak zoals jij wilt zijn, waarvan jij denkt, wow, dit is gewoon de krachtigste versie, de liefste versie, de mooiste versie, de meest aandachtige versie, whatever voor versie die ik maar kan zijn, dan volgt dat goede gevoel. Dan volgt dat geluksgevoel. Als ik bij mijn kinderen aanwezig zou zijn en alleen maar uitgecheckt, alleen maar mailtjes doen. Jason die vertelt me wat, maar ik hoor niet eens wat hij zegt, want ik ben in mijn eigen hoofd bezig met dat ik straks nog aan het werk moet. Dan geeft mij dat niet een voldaan gevoel. Dan moet ik niet op zoek gaan naar waar ga ik mij gelukkig te voelen. Of dan moet ik stoppen met werken. Want dan denk ik daar niet meer aan. Nee, dan moet ik mijzelf creëren als iemand die werk los kan laten als ik niet werk. Die aandachtig aanwezig kan zijn bij mijn kinderen, ongeacht alle dingen op mijn to-do-lijst. En dat is wat geluk creëert en een goed gevoel creëert. Dus het is heel vaak andersom dan hoe de meeste coaches het aanpakken. Ja, maar daar is het ook. Precies wat ik hier heb opgeschreven. We gaan er ook niet te lang bij stilstaan. Ik heb ook opgezet, het eerste deel is zeker waar en een deel van de kern van coaching. Het eerste deel van de zin was, een goede coach kan mensen heel concreet begeleiden bij het oefenen op nieuw gedrag. 100%, dat is wat je doet. Dat is absoluut waar. Alleen het tweede deel ontkracht of verkracht eigenlijk zo'n beetje het hele stuk, waardoor ze zich beter gaan voelen. Ja. Nee, het staat los van elkaar. Dat is niet de essentie. Nee, een coach helpt inderdaad iemand nieuw gedrag te installeren, zou je kunnen zeggen, om daarmee een nieuwe toekomst te kunnen creëren. Maar geen zin voor een goed gevoel. Dat vaak een gevolg zou kunnen zijn, ja, dat staat er los van. Kijk, wat geeft een kutgevoel op de bank zitten, terwijl het stemmetje in je hoofd zegt, hey kerel, je moet toch eens een keertje gaan sporten. Ja, dat doe ik morgen wel. Nu is er super zin in. Het regent ook, helemaal geen zin in. Wat geeft een rotgevoel als je veel te laat naar bed gaat, weet dat je veel te laat naar bed gaat, 's ochtends om 5 uur uit bed gaat, want je kind is wakker en je hebt maar 3 uur slaap gehad. En weten dat je zelf je eigen vermoeidheid creëert. Wat geeft een rotgevoel? Niet die salesgesprekken doen, alleen maar met je salespage bezig zijn, wetende met dat stemmetje in je achterhoofd dat dit absoluut niet het resultaat gaat geven dat je eigenlijk zou moeten gaan creëren. Wat geeft ook niet een goed gevoel? Salesgesprekken aangaan. Trainen op salesgesprekken. Trainen op de loopband om een betere conditie te krijgen. Op tijd naar bed gaan. Geeft ook niet een goed gevoel in het begin. Want het gaat tegen die stem in je kop in. Wat geeft wel een goed gevoel? Toch die dingen doen.
Zodat jij je morgenochtend fitter voelt. Zodat jij over 3 maanden van nu 15 kilo kwijt bent en je een heel stuk energieker voelt. Toch die salesgesprekken gaan doen en van daaruit sales kunnen deals kunnen closen. Zodat er veel meer geld op de rekening staat en je daadwerkelijk je bedrijf kunt laten groeien, jezelf eens een keertje kunt uitbetalen en een leuke leven kunt leiden. Dus het zit hem niet in die acties die goed moeten voelen. Dat goede gevoel komt later, vaak door eerst oncomfortabel te worden of comfortabel te worden met het oncomfortabele. Exact dat. Het laatste zinnetje wat ik daar nog aan had toegevoegd. Een goed gevoel is geen maatstaf voor resultaat, ook al denken veel amateurcoaches dat wel. Ja. Vooral omdat het hen zelf een goed gevoel geeft. Ja, en jij deelde laatst op je stories, ik weet niet meer exact de woorden, maar het kwam er neer op, het gaat niet om het goede gevoel, want te dik, gescheiden, ongezond en blut zijn geeft ook niet een goed gevoel. Nee. En er zat dan wat voor van alleen maar dingen doen die goed voelen en zo. En dat lijkt dan op het moment... Comfortabel was dat, ja. Ja, lijkt dan op het moment een hele slimme keuze, want dan voelt het lekker als je niet nu hoeft te rammen en beuken, niet nu sales hoeft te doen, niet nu hoeft te sporten. Maar de iets langere termijn gaat je hele leven naar de kloten. En dan heb je korte termijn plezier gehad, voor lange termijn echt een lang en slepend leven waarin alles eigenlijk een beetje superkut voelt. Ja, exact. Exact. Nu komt er ook een leuk punt. We zijn bijna op het eind. Elke koekenbakker kan coach worden. Coach is geen beschermd beroep. En dus kan iedereen die de illusie heeft anderen wat bij te kunnen brengen over geld, gezondheid, het leven, over wat niet eigenlijk, een website bouwen, een klantenbestand opbouwen. Slechte coaches houden het niet lang vol. Dit was nog een veel langer stuk hoor. Maar eigenlijk het belangrijkste punt is, elk koekenbakker kan coach worden als iedereen kan zich coach noemen. Is waar. Met alles daartussenin tot aan slechte coaches houden het niet lang vol. Ik had daar zelf niet heel veel op te vertellen. Heb jij er nog wat op te vertellen? Nou, ik sluit me er wel bij aan. Alleen, kijk, een slechte coach wordt, quote, ontmaskerd nadat mensen wel met diegene zijn gaan werken. En dat vind ik het kwalijke aan al die coaches die echt niet getraind zijn. Dus er vallen altijd slachtoffers. En dat kan letterlijk echt grote gevolgen hebben, wat de meeste coaches niet beseffen. Want ze doen het wel, denk ik, allemaal vanuit, of bijna allemaal vanuit, absoluut goede intenties. Maar een goede intentie betekent niet dat je goed advies geeft, goede hulp biedt, goede vragen stelt of een goede coach bent. Het kan er wel heel rap toe leiden dat je iemand veel verder de afgrond in werkt. Ja. En dan kun je het nog met de beste bedoelingen doen. Maar als je niet weet waar je mee bezig bent, dan moet je weggaan met je goede bedoelingen. Want dan creëer je alleen maar meer ellende. Dus ja, ik ben het er absoluut mee eens dat iedereen coach kan worden. Want ja, inderdaad, dat is zo. Soms zie ik mensen voorbij komen, health and wealth coach. En dan denk ik, dude, je bent veel te dik en ik weet dat je arm bent. Want we hebben vorige week een gesprek gehad en je had letterlijk gewoon geen geld op je bankrekening staan. Ja, ik vind dat belachelijk. En dan pas je je Instagram bio aan en dan ben je het. Ja. Dan ben je dat. Nou, ik denk, oh my fucking god, doe even normaal met z'n allen. De zogenaamde liegende coaches, wat dan eigenlijk nog niet eens coaches zijn. Nee, maar waar ik mij ook aan irriteer, en die zijn er ook veel, en wij kennen veel coaches ondertussen letterlijk ook gewoon vanaf de achterkant. Goddank, niet als cliënten, maar omdat we met ze in gesprek raken, omdat ze met ons willen werken, maar wij niet met hen. Daar komt het heel bot gezegd op neer. En we weten ook van achter de schermen dat het niet staat. Dat er geen geld is, dat er geen goede relaties zijn, dat er echt heel veel dingen niet werken. En dat zijn de mensen die het hardste schreeuwen op social media. We hebben zo'n fucking goede relatie. Je bent goddomme vorige week uit elkaar gegaan. Je hebt niet een goede relatie. Oh, we hebben zoveel geld op de bankrekening. Nee, dat heb je niet. Want je hebt geld bij elkaar moeten schrapen om boodschappen te kunnen doen. En zat daar te janken dat het niet lukte. Ga dat dan niet delen op social media. Dan ben je zo fucking hypocriet. Dat maakt mij niet uit als je dat doet en je eigen leven zo een beetje kleur en vorm moet gaan geven. Maar je beschadigt er andere mensen mee. Het is het meest kwalijke dat je kunt doen als zogenaamde coach zijnde. Ga eerst jezelf en je eigen leven fixen voordat je gaat proberen andere mensen te fixen. Ja, ik zie alleen maar voor me dat dit stukje eruit wordt geknipt en als Instagram reel wordt verspreid. Oh jee. Nee, weet ik niet, maar die zat er wel lekker in. Maar uiteindelijk komt het daar wel op neer. Van die kijk mij nou eens alle vrijheid van de wereld hebben coach, die eigenlijk helemaal dat niet heeft op geen één vlak. Nee, maar kijk, voorheen was ik onwetend en wist ik niet dat ze het niet voor elkaar hadden. Dacht, oh, nou tof, ze hebben het goed voor elkaar. Nu weet ik dat, maar echt zonder gekheid, ik zou zeggen 6 of 7 van de 10... die het delen, die hebben het absoluut niet. Die hebben het zo verre van dat wat ze delen en pretenderen op social media. En ja, ik vind dat echt walgelijk. Dat vind ik gewoon echt niet kunnen. Ja, dat is absoluut waar. Niks aan toe te voegen. Het enige wat ik daar nog bij had geschreven. Competentie overwint het uiteindelijk altijd. Ja.
Maar dus, wat ik zei, ja. Wel vaak ten koste van de eerste mensen. Exact, exact. En dat merken wij dan ook. Dan zijn er heel veel mensen die bij ons komen. Wij komen op de raden bij die mensen, beginnen ons te volgen. Ze vinden dat machtig interessant. En, maar ja, ze zijn beschadigd. Ja. Ze hebben hun zuurverdiende geld uitgegeven. Ze zijn daar niet mee geholpen. En ze gooien dan alles op één hoop. Ja, neem het eens kwalijk. Ja, kijk, en tegelijkertijd heb je daar ook nog weer een klein beetje context. Er zijn ook incompetente coaches die goede informatie vertellen, omdat ze dat gewoon uit boeken hebben. En de cliënt die dat oppakt en daar wel mee aan de slag gaat, kan daar alsnog veel resultaat mee halen. Maar die cliënten, dat zijn eigenlijk dan degenen die daar een soort van de medaille voor verdienen, zeg maar. Omdat die gewoon in staat zijn daar de goede dingen uit te halen. Maar hoe je het ook went of keert, ja, je valt door de mand. Maar ik denk wat misschien nog wel het ergste is, en dat weet ik niet vanuit ervaring, maar ik kan me heel erg indenken dat als je vertelt dat je succesvol bent, veel geld hebt, hele goede relatie hebt, maar je hebt 's avonds ruzie en je hebt al 3 dagen niet echt tegen je kerel gepraat, omdat je gewoon altijd gezeik hebt. Je hebt geen geld op de rekening en voelt eigenlijk iedere keer de druk van arm zijn. Maar je vertelt online letterlijk het tegenovergestelde. Ik denk dat dat de definitie is van het meest pijnlijke leven leiden dat je kunt. Dat je zo in een waanwereld leeft online, dat je dit vol moet houden. Ja. Je kunt op een bepaald punt ook geen hulp meer vragen van goed fatsoen. Want iedereen denkt, hoezo vraag jij om hulp? Want ja. Je hebt het zo goed voor elkaar. Ja, dat is dan wel een sprookje wat je zelf hebt gecreëerd. Je kunt beter eerlijk zijn, de juiste hulp daardoor vragen en krijgen. En daardoor daadwerkelijk het resultaat creëren. Dan dat je nu een mooi plaatje gaat bouwen, wat absoluut niet waar is, waardoor je uiteindelijk altijd het arme, slechte, ongezonde kutleven hebt, maar doet alsof het allemaal roze geur en maneschijn is. Ja, exact dat. En dat sluit ook aan bij het laatste stukje wat hier nog staat. Dat is een langer stuk. Ik haal de essentie eruit. 90% heeft moeite om de eindjes aan elkaar te knopen, blijkt het onderzoek. En dan staat er ook nog verder, het is één groot gemaskerd bal. Iedereen houdt de schijn op. Het zou goed zijn als er meer openheid was. Nou, de laatste kan je absoluut vergeten. Dat het een gemaskerd bal is. Daar heeft Jeanette net een goede rant over gedaan. Dat klopt absoluut. En die 9 op de 10 coaches die je niet van rond kan komen. Ik denk dat er meer zijn. Ja, ik denk, maar dit is wel het minimum. Ja, ja, ja. En, maar daar heb ik ook bijgeschreven, dat is feedback. Dat is feedback, ja. Dat is absoluut feedback. Daar heb ik ook nog, niks is voor iedereen. De meeste coaches kunnen maar beter op een andere manier bijdragen aan de maatschappij. Dat was mijn afsluiting. Dan tot slot nog. Hebben beloofd wat een goede coach wel en niet doet. En waar je op moet letten bij het inschakelen van een coach. Ik zal de paar belangrijkste punten eruit halen wat een goede coach wel en niet doet. We hebben het meestal ook al verteld gaandeweg dit gesprek. Een goede coach luistert zoals niemand naar je luistert. Die blijft dus uit zijn of haar eigen hoofd. Daar is het. De meeste coaches, amateurcoaches heb ik het dan over, die zijn vooral aan het luisteren naar hun eigen stem in hun hoofd. En dat kun je al opmerken door jij die best wel een lang verhaal vertelt als cliënt zijn. Bijvoorbeeld, je doet een intake en de coach tegenover jou die haalt daar niet datgene uit wat eigenlijk voor jou het pijnpunt was. Jij hebt dan het gevoel, oh, hij stapt volgens mij over dat heen wat voor mij echt belangrijk was. Of stelt geen wedervraag, maar een totaal andere vraag. Dat je gewoon weet, oh, hij werkt een lijstje af. Of je hebt het idee dat je 4 of 5 keer een bepaald punt moet maken en diegene pakt het maar niet. Dan merk je, iemand hoort niet wat je zegt. Absoluut. Een goede coach die veroordeelt of die oordeelt niet. Een goede coach laat jou zien wat je zelf niet ziet. Een goede coach stelt vragen die niemand durft te stellen. Dat is wat ik in het begin bedoelde met, die zegt, luister even wat je zegt. Je bent, gaat toch die meid aan in de kroeg? Je bent getrouwd. Hoe staat het met je kernwaarden rondom het huwelijk? Ja. Dat is een vraag die kut is om te stellen. Ja, een goede coach is niet bezig met zijn eigen gevoel of wat iemand van je denkt of zo. Nee. Die is echt bezig en die heeft gewoon een commitment op het welbevinden van iemand anders. En die doet daarvoor wat gedaan moet worden. Ja. En die durft dus de relatie zelfs op het spel te zetten. Ja. Daar komt het eigenlijk op neer. Mm-hmm. Een goede coach helpt jou shift in identiteit. Dat is eigenlijk wel het hele idee. Geen typisch, maar hè, wie moet je zijn? Hoe kom je opdagen? Bijvoorbeeld van mijn cliënt en de ontslagen medewerker. Ja, een goede coach, hebben we net al gezegd, zegt wat gezegd moet worden zonder bezig te zijn met zijn eigen gevoelens en emoties. Zou heel slecht werken als je vooral met je eigen gevoelens en emoties bezig bent. Nou ja, maar de meeste zijn dat wel. Ja. Een goede coach geeft vooral maar weinig advies. Dan laat hij over aan consultants. Duidelijk, een punt al gemaakt. Een goede coach doorbreekt patronen en voegt druk toe om een nieuwe toekomst te creëren. Ja. En dan hebben we nog... Oh wacht, er staan er nog meer. Een goede coach is heel competent in wat hij doet en kan veel diepgang creëren in gesprekken. Waar herken je dat aan als je een traject met een coach hebt voor bijvoorbeeld een half jaar en dat je eigenlijk halverwege het half jaar al denkt, nou, het blijft een beetje aan de oppervlakte kabbelen. Wij kunnen jarenlang met cliënten werken en het gaat alleen maar dieper en dieper. Ja. Nou ja, de cliënten waar ik mee werk,
die zijn jaren al aangehaakt. Die gaan ook de komende jaren niet weg. Waarschijnlijk niet. Eentje die ik nu, die weet nu al, die is, loopt tot eind maart. En daarna gaan we door. Dat is al wat we afgesproken hebben. Dat is wat we gaan doen. Hmm. Zij kijkt linksom of rechtsom. Hoe gaan we dat mogelijk maken? Ja. En dan nog waar je op moet letten bij het inschakelen van een coach. Als je tot hier bent gekomen in de podcast en je denkt, hey, ik heb al een tijd coaching gehad of ik ben op zoek naar een nieuwe coach of zo. Luister nog even, dat is interessant. 1. Bepaal waar je naar denkt op zoek te zijn. Dat is een belangrijke. Want als jij eigenlijk vooral denkt naar praktische tips en adviezen op zoek te zijn, ja, dan kan je misschien beter een combinatie van een online training met een consultant of zo die wat adviezen geeft. Als je denkt, ik heb veel problemen vanuit het verleden die nog gefixt moeten worden, misschien beter een therapeut. Als je denkt, hey, ik wil eigenlijk iemand aan mijn zij hebben die exact hetzelfde pad heeft bewandeld als dat ik heb gedaan, in exact dat dezelfde tak van sport. Dat ik mee bezig ben, ja. Een mentor. Ja. Ja. Dat is gewoon een mentor die is vaak een x-aantal jaar ouder. Die heeft vaak letterlijk het pad bewandeld. Dan zie je gelijk de verschillen. Ja. Ik heb hier een keer een heel artikel over geschreven. 2. Kijk verder dan het opgepoetste Instagram profiel. Daar... We hoeven geen woorden meer aan vuil te maken. Nee, daar hebben we net... Sterker nog, wij hebben... Nou, nu zijn we Instagram wat aan het oppakken. Letterlijk 3 posts die nu goed zijn. Daarvoor zijn we er nooit echt mee bezig geweest. En al 100 keer tussendoor weer mee gestopt. Omdat we gewoon merken, het doet er niet toe. Mm. Het helpt, het draagt bij als je het leuk aanpakt en goed aanpakt. Maar in de basis gaat het om de gesprekken die je voert. En kun je echt beter meer diepgang creëren in zoals dit podcast of video's. Dat mensen ook echt je inhoud zien als je on the spot bepaalde dingen gaat bespreken, dan als je 6 weken kunt nadenken over een goed opgepoetst tekst die ook nog 6 keer door ChatGPT kunt halen, bijvoorbeeld. Ook ja. Dat nog, ja. Check of de coach zelf ook een coach heeft. Ja, een coach, heel belangrijk. Kun je heel kort over zijn, een coach zonder coach is super hypocriet. Ja. Want die vraagt jou dan een hoop geld, terwijl die zelf niet bereid is om dat te doen. Ja, ja, dat werkt niet. 4 van de 5. Stel goede vragen in het kennismakinggesprek. Is super, super obvious. Maar als je tegenover iemand zit die dus een opgepoetst Instagram profiel heeft en die goed weet te praten en zo. Ja, dat klinkt allemaal heel, heel goed en dat is allemaal heel gelikt. Maar jij wilt gewoon wat diepgaande vragen stellen. Ja, dat is het enige wat ik er nu over wil zeggen. En het laatste. Ga niet, en nog met hoofdletters niet, in zee met iemand die jouw resultaat garandeert. De meeste amateurcoaches die beloven jou gouden bergen. Ja. Hey, als je doet wat ik zeg over 3 maanden, je hebt gegarandeerd een 10 of een 100 of 1000 miljoen k maand of zo. Ja, ja, van weg blijven. Uiteindelijk, je zal toch zelf het werk moeten doen. Nou ja, en ook hè, binnen 3 maanden heb je volledig werkende funnel. Binnen 2 maanden heb je keer 10 uit je marketingbudget dat je erin stopt. Ja, dat kunnen ze nooit garanderen, want ze weten niet of jij het werk doet. En als jij daar een beetje een luie donder bent die gewoon alleen maar zit te klagen dat het allemaal niet werkt. Hey, dan kunnen zij alle beloftes doen van de wereld, maar jij faalt op dat moment. En dat is ook wat er gebeurt. Alleen op het moment dat zij dus keihard blijven zeggen, als je gewoon doet wat wij zeggen, lukt het. Dan missen ze zeer waarschijnlijk heel veel diepgang. Omdat er op ieder vlak, in iedere casus en iedere persoon zoveel nuance aan te brengen is. Je weet niet of iemand kan doen wat hij moet doen om het gegarandeerde resultaat te kunnen behalen. Exact dat. Bonus tipje, dan ronden we hem af. Die staat hier niet bij op mijn lijstje. Check het aantal Google reviews. Ja. En check of er testimonial case studies staan. Ja. Waar ook de diepgang gecreëerd wordt. Zoals wij er bijvoorbeeld zelf een stuk of 13, 14 op dit moment op YouTube hebben staan. Ja, dat zegt gewoon heel veel. Ja. Op het moment dat iemand 2 reviews op Google heeft, waarvan er 1 ook nog eens 2 sterren is. En er staan amper testimonials en case studies. Dat is ook feedback. Ja, ja, daarin heel simpel. Ik denk dat wij een van de weinigen zijn in de branche die 200 plus Google reviews hebben. En de case studies en alle dingen, ook in de magazines natuurlijk. Ja. Daar steken we bewust zeer veel tijd in. Omdat we en gewoon de mensen hebben waar we het aan kunnen vragen. En omdat het ons per direct onderscheidend maakt van de rest. Namelijk gegarandeerd dat er klanten zijn geweest die wel resultaat hebben gehaald. En die garantie heb je niet bij andere coaches. Want je ziet niet wat ze gedaan hebben tot nu toe. Behalve hun eigen profiel. Exact dat. Jeanette, het was me waar genoeg om een hele podcast te wijden aan de visitewereld van coaching. Ik denk dat dit een goede aflevering kan zijn. Die ik ook wel meerdere keren ga promoten. Dankjewel. Tot de volgende week. Doei doei. Wacht nog even. Doe niet zoals bijna iedereen. Ga niet direct weer door naar een volgende podcast. Vertraag. Neem enkele seconden om voor jezelf te noteren welk ene inzicht je uit de aflevering hebt gehaald. Het gaat niet om vlammen alleen. Het gaat om relaxed vlammen.